De Faber Optimist. Een vuur dat een eind maakt aan het platte vuurbeeld in elektrische haarden. Hoe brandt het? Met water. Een waterreservoir dat gemakkelijk gevuld kan worden met water. Halogeenlampen en 1 of 2 verdampers creëren revolutionaire vlammen. Plug and play. Op een vol reservoir brandt de haard 8 à 10 uur. De vrijkomende ultradunne waterdamp is tevens goed voor uw vochthuishouding in huis. Het tegenovergestelde element van vuur zorgt nu voor de meest spectaculaire vlammen. Je blijft er naar kijken. Faber haarden met het Optimist vuur zijn leverbaar in verschillende uitvoeringen. Kijk voor meer informatie en een dealer bij u in de buurt op www.faber.nl.